De 7e editie van Kunstvladder was er één om in te lijsten. Ruim 70 kunstenaars presenteerden zich op het Schouwburg en het Henseniusplein met een diversiteit aan kunstuitingen. Vorig jaar werd het evenement geteisterd door regen, maar deze zondag was het heerlijk zonnig kunstkijken. De kunstmarkt verliep vlekkeloos. Ja, eigenlijk meer dan goed. Ja. Het weer was perfect. Ja, misschien iets te warm, maar goed, beter dan de regen van vorig jaar. En vanmorgen de opbouw liep gesmeerd. Het ging echt geweldig. Kunstenaars zijn tevreden. Prima. Ja. Na een eerste aanpassingsjaar vindt Minke Albers meer en meer haar draai bij de organisatie van de kunstmarkt. Vorig jaar, toen ze op het allerlaatste moment de organisatie op zich nam, was het een sprong in het diepe. Nu heeft ze 1 jaar de tijd gehad om het evenement naar haar hand te zetten. Het geraamte staat, de uitstraling ook. Toch blijft de organisatie veel voorbereiding vragen. Ja, ik kom zelf op kunstmarkten. Ik ken ook wel redelijk wat kunstenaars, dus daar put ik uit. En ik probeer ook steeds wel ook op kunstmarkten visitekaartjes mee te nemen van mensen die ik bijzonder vind en die ik dan graag aan mijn markt toe zou willen voegen. Ja. En zo wordt het alleen maar groter. De diversiteit en de kwaliteit van de deelnemers stond ook dit jaar weer voorop. Ook werden er nieuwe elementen aan de markt toegevoegd, zoals een houtdraaier en fotografie. Iedere kunstenaar heeft zo zijn eigen verhaal. Wat ik heb staan, dit is een selectie van mijn stadje Claytown. Dat is een stadje wat ik zelf heb verzonnen. En die hebben allemaal eigenaardige bewoners, die staan hier ook tussen. En nu op deze zondagmiddag heb ik de honden meegenomen, want die wilden ook graag een dagje uit. Dus vandaar dat ik vandaag voornamelijk honden bij me heb. Het Henseniusplein en Schouwburgplein stond van 11 tot 5 uur vol met stands waar kunstenaars hun passie presenteerden. Over publieke belangstelling hadden ze niets te klagen, maar waren ze ook tevreden over de verkopen. Ik heb zo een beetje rondgevraagd en het is heel wisselend. Sommige mensen die hebben weinig verkocht en anderen die hebben echt zoiets van ik ben dik tevreden. Ondanks het warme weer heb ik goede zaken gedaan. Dus, maar dat is toch altijd heel moeilijk om te voorspellen. Ik weet niet van welke factoren dat afhankelijk is. Nee. Vanmorgen was het best wel druk. Het begint nou een beetje af te lopen. Ik merk ook dat de mensen een beetje moe worden van de warmte. We hebben lekker de hele dag door aanloop gehad en mensen genieten van het mooie weer. Dus we hebben geluk dit jaar. Vanmorgen vond ik het voortdurend doorloop. En zo rond 1:00 of 3 dan werd het wat minder. Ik denk dat de kinderen liever in het water zitten. Ja, eigenlijk vanaf het moment dat het open is, zijn er constant bezoekers, dus dat is heel fijn. Ja. Het is natuurlijk de bedoeling dat je ook wat verkoopt en lukt dat dan ook aardig? Dat gaat redelijk, ja. We mogen niet klagen. En volgend jaar? De 8e. Ja, die komt er ook. Ja, ja, zeker weten. Ja.